We zitten voorlopig zelf met onze vuilnis opgescheept. Duizenden vuilniswagens storten komend jaar afval in Terneuzen. En verder in deze Zeeland nu. Weer een zeldzame schildpad gevonden. En het strand bij de Brouwersdam wordt opgeslokt. Goedenavond. Duizenden vrachtwagens vol afval rijden de komende tijd naar de Koegorspolder bij Terneuzen om daar te lossen. Dat afval ging altijd naar Rotterdam, naar AVR. Maar dat kan een jaar lang niet, omdat daar een grote brand is geweest. Daarom wordt het Zeeuwse afval nu in onze eigen provincie opgeslagen. Zeeuwen produceren jaarlijks genoeg afval om 8000 vuilniswagens te vullen. Daarvan wordt normaal gesproken iets meer dan de helft afgevoerd naar afvalverwerker AVR in Rotterdam en de andere helft gaat naar een afvalverwerker in Roosendaal. Door een grote brand in september kan het vuilnis tot oktober volgend jaar niet meer naar Rotterdam. Al het afval gaat sindsdien naar Roosendaal en ook deels naar Tilburg, maar daar kunnen ze al dat afval niet meer aan. Daarom is nu een oplossing in Terneuzen gevonden om het Zeeuwse afval het komend jaar deels op te slaan op het terrein van de Zeeuwse Reinigingsdienst. Ik praat erover verder met Mark van Leijden, verslaggever. Ja, nu gaat het naar Terneuzen. Wordt dat niet een ontzettend zootje? Nee hoor, dat valt wel mee, want het afval gaat niet rechtstreeks van de mensen thuis naar de Koegorspolder. Het wordt eerst verpakt en samengeperst, waardoor er grote balen ontstaan. En die balen die wegen elk 1100 kilo. Ja, die zien we hier, hè? Ja. En die komen dus in Terneuzen te staan? Die komen in Terneuzen te staan. De Zeeuwse Reinigingsdienst heeft daar ruim 2 voetbalvelden groot beschikbaar aan ruimte om dat op te slaan, dat vuilnis. En in totaal zullen er tussen de 20.000 en 30.000 van die balen die we hier zo zien afval gestapeld gaan worden. We proberen 5 hoog te gaan stapelen. Hoe lang mag het afval dan uiteindelijk hier blijven staan? Ik heb een gedogen beschikking gekregen van de provincie Zeeland voor een jaar tijd. Dus het mag hier maximaal een jaar blijven staan. Het deel wat we achter u zien is klaar. Andere deel, dat ziet er wat minder florissant uit tot op dit moment. Ja, we hebben heel veel last van regenval. Dus het terrein was eigenlijk onbegaanbaar doordat er zoveel water op stond. We hebben 3000 vierkante meter al klaar en 10.000 vierkante meter moet nog. En ja, dat gaan we de komende weken doen. Betaalt dit allemaal? Dit wordt betaald door AVR. Ja, die hebben de brand en de kosten. Dus dit zijn de kosten die voor hun rekening zijn. Ja, en als dan alles weer werkt in Rotterdam, dan gaat dat alsnog naar daar. Ja, want de opslag is tijdelijk. Zodra het weer kan, wordt het afval weer opgeladen en gaat het weer richting Rotterdam. En dan wordt het alsnog, weliswaar met enige vertraging, allemaal verbrand. Duidelijk, dankjewel Mark. Een van de donkerste plekken in de provincie is het duingebied in Oostkapelle. Niet voor niets is daar een sterrenwacht die zelfs in een wereldwijd netwerk zit, waarin de resultaten onderling worden gedeeld. Maar er zijn zorgen en daarom is aan de bel getrokken bij politici in Veren. Er is te veel licht. 1880. Dat is helemaal niet zo gek. Amateur-astronoom Klaas Jopse voert regelmatig lichtmetingen uit bij de Sterrenwacht in Oostkapelle. Hij merkt dat de lichtvervuiling aan het toenemen is en dat baart hem zorgen. De telescoop heeft een zo donker mogelijke nachthemel nodig om dus de maximale rendement eruit te halen. En als de hemel steeds lichter wordt, kunnen we steeds minder met de telescoop. En wat zijn de consequenties daarvan? Nou, wij zitten op best een heel hoog niveau qua waarnemingen. Dat je daar niet in mee kan. En dan moet je gewoon besluiten om hier weg te gaan. Volgens Jopse is de opkomst van LED-verlichting de boosdoener van de lichtvervuiling. Vroeger hadden we vooral de gelige lamp. Die konden we als astronomen nog goed wegfilteren. Maar nu is het veel meer wit, dus sterlicht geworden. En dat kunnen we niet wegfilteren. Jopse denkt wel dat het probleem makkelijk op te lossen is als we er met z'n allen aan werken. En daarvoor geeft hij de volgende tips. Zelf een kap maken of eens goed kijken dat je alleen dat deel aanlicht wat of je wil aanlichten. Dus niet een lamp omhoog, maar naar beneden. En dat moet helpen om langer te kunnen genieten van de sterrenhemel. De Westerschelde-ferry sluit dit jaar af met tegenvallende cijfers. Door de natte en koude zomer maakten minder reizigers gebruik van de boot tussen Breskes en Vlissingen. Vooral de toeristen bleven weg, terwijl die juist extra inkomsten opleveren.
Ja, zoals we zeggen, hoe meer toeristen zijn, hoe meer je kunt faciliteren voor de vaste bewoners. Hè? Want dit blijft een noodzakelijke verbinding en je hebt die toeristen heel erg nodig. Wat je wel ziet, is dat je misschien in aantallen minder hebt gehad. Maar de waardering die we hebben gekregen, de openbare cijfers die je krijgt van het OV, is enorm hoog geweest. Dus de waardering is goed geweest, alleen je hebt graag vollere boten. Ferry hoopt dat te bereiken door de komende jaren nog meer speciale dagen en evenementen aan boord te organiseren. Dus we zullen een stuk vermaak, entertainment, enthousiasme, eigenlijk zeg maar de passagier verrassen op onze boten. Vaste passagiers met een B-tag blijven hetzelfde betalen. Een aantal losse kaartjes wordt wel wat duurder. Een vreemde eend in de bijt op het strand van Zoutelanden. Daar is een Kemps zeeschildpad aangespoeld. Een van de meest bedreigde zeeschildpadden ter wereld, die normaal alleen in de Golf van Mexico hoort te zwemmen. Een paar maanden geleden kwam zo'nzelfde zeeschildpad in de netten terecht van vissers uit Arnhemuiden. Die is naar Blijdorp gebracht en daar is deze nu ook. Vermoed wordt dat de schildpad in een verkeerde golfstroom terecht is gekomen en daardoor is afgedreven. En dan is er nog meer dierennieuws. Er vliegen in Zeeland namelijk steeds vaker ijsvogeltjes. Hoe dat kan en tips hoe je ze het beste kunt spotten vind je in de app en op de website. Het strand langs de Brouwersdam wordt steeds kleiner. Het wordt beetje bij beetje opgeslokt door de zee. Zover mag het niet komen, vinden de gemeente Schouwen-Duiveland en ondernemers. Daarvoor is het strand veel te belangrijk. In het verleden liep, wij noemen dat altijd het poeltje, liep het in de winter met aanlandige wind en springtij, hoogwater, veel aanlandige wind, liep het wel eens vol. Zomers zelden of nooit. En wat we nu zien is dat het in de zomer ook gewoon regelmatig al gebeurt. Niet alleen ondernemers, maar ook de gemeenten Schouwen-Duiveland en Goeree-Overflakkee maken zich zorgen over het steeds verder afkalvende strand. Ze vinden dat het strand behouden moet blijven. Je ziet dat het een heel populair strand is. Eén voor de watersporten die hier beoefend worden, maar ook voor dagjestoeristen bijvoorbeeld. En er maken ook veel mensen gebruik van onze eilanden, dus Schouwen-Duiveland en Goeree-Overflakkee, van dit strand. Dus het is een belangrijk recreatief product. In 2016 werd er al eens ingegrepen door zand op te spuiten. De verwachting was dat het na 10 jaar weer weg zou zijn. Maar het ging veel sneller en die ontwikkeling baart beide gemeenten zorgen. Dus we willen eigenlijk kijken, kunnen we nou een oplossing bedenken zodat het wel gewoon voor de lange termijn geborgd is. 7 jaar geleden trokken ondernemers, gemeenten, provincies en de grootste financierder Rijkswaterstaat de portemonnee. Maar die laatste partij is dat niet weer van plan. Rijkswaterstaat heeft destijds gezegd, we doen het 1 keer en niet meer. Want voor de effectieve functie van de dam, de primaire waterkering zoals we dat heel technisch noemen, is een strand niet noodzakelijk. Die kijken natuurlijk niet naar de toeristische factor. Dat kijken de ondernemers, maar ook de provincie en de gemeentes wel. Dus dat is de reden dat we wederom rond de tafel zitten om te kijken wat moet er gebeuren, hoe snel moet het gebeuren en met welke partijen kunnen we dat laten plaatsvinden. Daarom is onderzoek belangrijk. Schouwen-Duiveland en Goeree-Overflakkee hebben daar een bedrag voor beschikbaar gesteld. Het model gaat laten zien wat er met het strand gaat gebeuren in de komende tijd. Dus we verzamelen eigenlijk de data die we beschikbaar hebben. En we hopen eigenlijk daarmee ook te laten zien, niet alleen maar voor onszelf, maar ook in het land, van let op. Op deze termijn zijn onze stranden in gevaar en kunnen we daar met elkaar een oplossing voor verzinnen. Daarbij wordt ingezet op nieuwe technieken. Je kunt bijvoorbeeld werken met een zandmotor. Dat is eigenlijk een natuurlijke zandbeeld die je neerlegt, zodat de stroming anders wordt. Waardoor ook de afkalving van die stranden wordt verminderd. We kijken ook naar alternatieve mogelijkheden waarbij ook zand gesoupleerd moet worden. Maar er is bijvoorbeeld een onderzoek gedaan in België, weliswaar op kleine schaal. We gaan kijken of we dat onderzoek naar Nederland kunnen halen. En dat is het kweken van mosselbanken op zandriffen onder water. Waardoor het zand zich, als het onderzoek uitwijst wat het zou moeten zijn, minder of niet verplaatst. De ondernemersvereniging hoopt dat Rijkswaterstaat mee wil doen aan deze testcase en het onderzoek wil uitrollen bij de Brouwersdam als voorbeeld voor andere stranden aan de kust. Vanmorgen waren er lokaal een paar kleine opklaringen, maar verder was het grijs en nog eens grijs vandaag. Het werd 7 graden. Vannacht begint het al licht te regenen en dat is een voorbode voor morgen, want dat wordt een natte dag.
De dagen erna is het wisselvallig. Ja, en er is vandaag ook al voorspeld dat we een witte kerst wel kunnen vergeten. Die zal dan ook wel grijs zijn. We gaan het zien. Dit was Zeeland Nu. Een hele fijne avond.